Ik heb van mezelf kroon, zoals het zei, maar ik had juist er al styled. Nou, klinkt je wel een tijgertje, joh. Ik zat de sminkerij in. Volgens mij ken je ze. Haske. Maar je kind een pampersje. Kabam. Hey, Paul. Nou, jongens. Hey, goeiemorgen. En naar je dag. En naar je vlog. Ik zal een TikTok maatje. Ik had een hele leuke mission. Ik zal hem hier even sharen. Even sharen. Oh, wat is er nou? Ik ben echt zo handig, hè? Even deze. Die een beetje zo. Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and you like that when you... Nou, nevens mij moet ik dat herkennen. Dus ik zal gewoon eens even testen. Ik ben nog net heel thuis in TikTok, maar als je het net beziekt, je leer je het echt net. Dus ik heb wat tips van jaren link kregen. Ik zal ermee aan de slag. Dus dit is mijn look voor. Tadaa. Nou ja, nog niks bijzonders. En ik ga hier een hoekje make-up deadline. Dat is wel shit dat het gaat. Dus ik moet beginnen met het eerste deel van het eerste stukje. Oké. Poging hier. Zie tellen vooral, altijd handig. Gaat-ie. Kijk dat ik weer waarom shit. Nou, net helemaal net zitten. Ik doe nog een poging. Ik moet wat jij er beginnen volgens mij. Hij telt daar. Shit, wat dat is. Mag ik even shit? Ik ben heel benieuwd. Even shit. Hij wordt gekrekt dit shit. Bijna. A few moments later. Nevens mij stiet het eerste deel erop. Dus nu wordt het make-uppen en hier aan. En dan deel 2 opnemen. We beginnen met het hier. Dan zet ik even mooi krully zien. En daarnaast een mooie jurk aan. En nog de make-up natuurlijk. Maar eerst het hier. Nou, ik heb van mezelf kroon. Zoals het zei. Maar ik had juist er al styled. En ja, dan zet ik er wat orenkrul in. Want ik vind mijn eigen krul wat pluizig. Vind ik niks aan. Dus dan doe ik het altijd in een knoetje. Dus vaak style ik het. En dan even een beetje snel alles er wat uit. En dan nog even een stevige krul erin. Tadaa! En dan kan die uit. Nou ja. Alweer bouncy curls. Zoals ik zei, ik doe net een vinger tot de bot erop. Dus ik doe het voorzichtig naar achteren. En dan zet ik het maar een paar klempjes vast. En dan doe ik eerst de make-up. Ik kan de krul en een beetje awkward. Yes. Normaliter heb ik net super volle make-up op, maar nou doen we natuurlijk even wat extra's, want het verschil moet heel groot wezen. Dus ik zal even een beetje proberen wat te contouren. Dus echt met donker en licht werken. En ik doe eerst de lichtere delen. Even van je beeld, dit is een beetje contouren. Dus echt met licht en donker werken en dan uitvaren. Ik had nog net zo vaak die en dan willen ze ook echt nou ja, iets belangrijks hier, een optreden of een feestje, iets. Wel eens bezorgd en dat lukt aardig, dus ik hoop dat het nou echt slaat. Maar dit doe ik dus net dagelijks, ja, jongens, want dat is echt wel wat meer werk. Maar dit ga ik proberen, jongens.
ben blij dat dit net elke dag goed. Maar van keer is het natuurlijk hartstikke leuk. En alles voor de TikTok, hè? Zo, dan is nou het hier om de beurt. Kijk, klemkes eruit. Nou, de krullen zijn nou mooi koud worden, afkoelen. Heel belangrijk, blijven ze langer zitten. Trust me. Een beetje olie doe ik dan nog even erin. En last but not least, de jurk aan. En ja, je gaat me al heel vaak voorbij komen zien, maar mijn ketting. Dus God haast net een dag voorbij dat ik hem net om haar. Ik zie zo'n shirt wat erop staat. Het is een mem met 2 bandjes. Dus dat ben ik, Zaken en Ildau. Ik ga deze natuurlijk correct naar je voor. Hier kun je mij in je bandje erop, maar dan als Zaken. En ja, het viel een soort van, ja, hoe noem je dat? De mem van de natuur met haar, ja, haar kroost. Ik vind gewoon een hele rijkdom, 2 bandjes. Dus dat pronk je graag mee. Voor de rest ben ik net echt van de sieraden. Ik ga eigenlijk nooit haast eerbellen. Soms een soort knopjes en natuurlijk de trouwring. Die natuurlijk wel, die heb ik nooit aan. En dan deze ketting. Ik ben er klaar voor. Ik zal zien dat de TikTok verder aan bij het chicken. Spannend. Oké, deel 12 van de TikTok. Ik ben er klaar voor. Camera staat klaar. Ik hoop dat het goed opneemt. Zo wel toch? Zo kan het wel. Oké, ik ga een timer aanzetten. Dus daar wacht je op. Oh, daar is een timer, zei je. Oké, ja, timer. Fertig. Dus je. Volgens mij ken je zo. Wat gaan we hier, jongens? Mag ik in die pampersje? Zullen we even zien? Wat is dit? Mag ik in die pampersje? Wat is dit, Lois? Dit is moeske. Moeske is ongriezelig nieuwsgierig. Alles wat eronder zit je. Ja, moeske. Oh. Hij zucht in elk gatje dat het zin komt. Zie, wat zit hierin? Zie dat? Wierp. En in elk potje of flesje dat er vindt, in elk hol steekt moeske zijn snuit. Oeral maat er in zin. Op een dag binnen zijn vreun aan de beurt. Zonder te verblikken vreeg het moeske aan Haske. Haske, mag ik in die pampersje? Ja, wist uit Haske, toe maar. Oh, poep. Zie dat? Ik zeg het al, zei het moeske. Zo'n hazekeuteltjes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo'n. Zo'n. Nee, zo'n. Net 6, maar zo'n. Ja, zo'n. Moeske gaat naar Geitje en vreeg het. Geitje, mag ik in die pampersje? Tuurlijk, zei Geitje. En docht beide poortjes omheen. Oh, dacht ik al. Geitenkeuteltjes. Geitenkeuteltjes. Een hele prutte lietse drapjes. Een hoentje vreeg het moeske restig. Mag ik even in die pamper sneupen? Was dat echt? Giechelt het hoentje. Aha, een hoenekeutel. Een hoenekeutel. Moeske is nou niet meer te houden. Hé, koken. Mag ik in die pamper loeren? Ja, wist wel, zei koken Grutsk. Doe maar. Een dikke, varske kolenpankoek knikt Moeske. Ik wil toch. Tje, wat zit hierin, Lois? Zeg eens.
Oh, nou gaan we het snel. Charlotte, wat zit hierin? Wat zit hierin? Zeg eens even. Wat zit erin? Ja, wat zit erin? Zeg eens even. Oh, poep. Stond het ook? Poep. Ja. Zullen we zitten naar meer eens? Dag Hopke, zei het moeske. Maar ik in die pampersje. Draaien, hierste. Wat staat er? Hierste vieren, knieske moeske. Oh. Shit, is je bibbe. Die. Oh, als laatste is Bartje aan de beurt. Maar ik in die pampersje. Oh, een flink barrebultje. Oh, dat kan ik wel roeken. Sis moeske, vreetje, koken, bargje, haske, hoedje en geitje en Hopke. Die nou wel heel nieuwsgierig worden binnen. Maar wie nou ook in die pampersje? Oh, zo diep, doe die maar even. Wat zit daarin? Doe die maar even. Wat is die moesjes in pamper? Niks. Die pamper is helemaal leeg. Huh? Hoe kan dat? Er zit er niks in. Schiet gewoon, lijkt moeskuut. Ik dacht mijn keuteltjes gewoon in een potje. Zo. Hallo, is dat Hier in een potje. In een potje. Oh ja, natuurlijk. Ja, op een pot. Waar is de pot? Hast du ook een pot, Lois? Zullen we die potjes op? Kom eens bij tante. Kom maar. Waar is die potje? Hoppatee. Potje. Potje. Waar is het potje? Hier, Beppe? Ja. Tja. Potje. Daar. Kies er direct op zitten. Zo. Nou, Lois. Kies er direct op zitten. Kies er direct op zitten. Ja. Oh, tja, potje. Kom maar. Vaam, kijk op het pot. Een potje poepen, hè? Oh. Ja. Op het pad. En wat doe je van moois? Wat is het wat je had en die kan je dan vragen wat of fijn dit meest. Nou, laat me maar eens even shimmen. Ik ben benieuwd wat erin gaat. Ja? En go. Een iglo. Ik zal dit even in de gaten horen. Lois doet ook mij. Die. Oh! Yay! Dit gaat hem. Iglo. Nou, nog eentje voor al je. 3, 2, 1. Zo, meid. Geld, denk ik aan het. Dat zou ik eigenlijk net vastlezen. Oh nee. Oh, geit. Geit, ja, dat krijg ik weer wat oorzaak. Iemand heeft een thee. Ja. Ja! Gaan we beide kinderen. Hier de thee. Wat hast je daar? Bist du een afwasje? Bist du een afwasje? Oh, wat mooi. Tjop. Dus fietsen. Kost op een fiets. Waar kost hennen? Dan zal ik de jonkjes nou even op zitten. Het zaak is mij Roelof Jan aan het bordje. Ik zus al. Ah jongens. We moeten voetballen. Hij hem wel genoeg bal? Zoen je hem wel genoeg bal, hè? Hoeveel hij hem wel uit? 1, 2, 3, 4. Elk 2. Nou, laat me hem skat eens even zien. Kom op. Laat eens even zien. Ik kan het zitten. Kabam! Hey, Paul! Nou jongens, doe een paaltje schoppen.
Go! Oeh, ja! Woehoe! Dan maar Roel-Jan op keeper. Ik ga hier recht in de snaak in gooien. Wat is er gebeurd? Ik heb eens kwalen. Wat is er gebeurd? Wie is het phone? Nee? Oh, hier! Oh, een lietsnaik te leven. Ja. Mis kwalen, denk ik. Ach, Pop, dat is net een lietsnaik, hè? Zeg maar. Nee, dat is wel een aardige snij. Hé, man. Die was zeer, denk ik. Roel-Jan de keeper. Oeh, daar hier ik hem haast. Oeh, pak hem zaken aan en rolt er in het water. Lekkere roeghouwers in het drek omskopen. Ik hou ervan. Wat nou? Leidt het erin? Kunnen we erbij? Ja. Hoi. Hier weer haast in het water. Even weer de beestjes los. Mooi brechtje. Ja zo. Hé vrouwje, wat zit je hem te mekkeren? Ah, kereltje ook al. Hoi. Moet je wat vertellen? Hé. Hoe zou het vertellen? Ja. Hallo. Een mooi snorken had die camera, hè? Dat is leuk. Ah ja, man. Ze rennen al even goed, dus hij had ze goed bekapt. Hier nog een beetje vriendjes in. Hallo. Hey. Hoi. En de reuzen. Hier een reus, de Duitse reus en de Vlaamse reus. Hoi poppies. Hey schatjes. Hey vriend. Hey vriend. Hey. Wil je hem nou helemaal niks missen? Dus van de TikToks of van de voetbal of de boekjes of wat dan ook maar. Want er is elke dag wat te beleven. Ik zou zeggen, abonneer je dan. Hey, even hier dat ik net een blauwtoen kan eten, ja. En doei!